Dankjewel. Ik voel toch dat al onze leden toch allemaal met verschillende verwachtingen in dit IPCO komen. Afhankelijk van natuurlijk de onderwerpen en de ontwikkelingen die we hebben meegemaakt in de laatste jaren. En ook wat we verder willen met het IPCO en met de onderwerpen en onze eigen insteek van elk land. Ik denk dat het in de afgelopen 20 jaar, in het begin was dit overleg meer in het kader van hoe de eilanden eigenlijk later land werden en de hele discussie daar naartoe. En dat was meer een soort IPCO's waarin er heel veel gediscussieerd en gevochten werd, om het zo plat te zeggen. En daarna kwam de tijd dat al die landen een beetje in hun jasje werden gestoken en zich moesten gaan bewijzen van hoe gaan we het allemaal zelf doen. En dan had je IPCO die zich richtte op samenwerking en best practices. En daarna kwam er een tijd waarbij er weer gedoe was, want behalve de pandemie kwam weer met KAFT en LAFT en RAFT en noem maar op. En dan krijg je weer allerlei gevoelens en emoties en hoe iedereen weer anders in zit. En dan krijg je de fase waarin we nu zitten. En ik denk dat het belangrijk is om van tijd tot tijd te blijven definiëren wat de rol en het doel is van het IPCO. En dat wij allemaal weten wat we hierin kunnen verwachten van elkaar. Omdat het van tijd tot tijd wisselt, afhankelijk van ook of er nieuwe leden zijn of niet. En degenen die al 20 of 25 jaar hier aan tafel zitten en ook alles hebben meegemaakt. En ook alle nieuwe ideeën en goede ideeën die veel mensen hier inbrengen, maar die toch een dood sterven omdat het daarna niet meer op de agenda staat. En dat het belangrijk is ook bij het agenderen, en dat is meer het presidium en allemaal, dat ook daarin geen democratisch deficit is en dat de punten die ingebracht worden door alle landen daadwerkelijk ook op de agenda komen en niet alleen iets opgelegd waarvan we niet weten van hoe is dit nou hier en wat is de bedoeling en om welke stukken gaat het en wat is het doel. En ik denk dat het heel belangrijk is, zodat we ons allemaal goed kunnen voorbereiden op deze discussies. En als laatste ook, naar analogie van wat vanmorgen is besproken. Het gaat niet alleen om het besluit of het consensus of het idee wat we hier op het laatst hebben. Maar ook dat we vanaf het begin in allerlei processen daadwerkelijk betrokkenheid hebben in onze respectievelijke landen. En soms voelen onze leden en wij ook dat wij niet vanaf het begin betrokken zijn, bijvoorbeeld bij consensusrijkswetten of welk traject dan ook. En dat is ook een democratisch deficit als je niet in het besluitvormingsproces participatie kan hebben, ongeacht of je nou 1 of 2 representanten hebt in een Rijksministeraat. Het gaat om het hele proces waarin je moet herkennen en later ook moet kunnen uitdragen en kunnen controleren, omdat je deel van bent geweest en het ermee eens bent. En niet gaat tegenstribbelen en dan eindigt in een soort discussie en crisis met de geschillenregeling. Geschillenregeling is voor als het verkeerd uitpakt. We moeten vanaf het begin met elkaar meer verbonden zijn in het proces. Dankjewel. Oké, mevrouw Lopez-Tromp. Ik heb een korte samenvatting van deze subthema, democratisch deficit. Mevrouw Omo, wilt u reageren op iemand? Yes, of u een vraag? Yes, I wanted the floor. Okay. Ik wilde nog iets zeggen. Ik werd aangesproken door een aantal mensen. Wat mevrouw Lopez zei, is exact hetgeen dat zou moeten gebeuren. En is ook exact hetgeen in de conclusies van deze IPCO opgenomen zou moeten worden. Dat wij, en dat is het voorbeeld wat ik heb willen geven, dat wij de hele transparantie niet kunnen oplossen, maar dat we in elk geval het begin maken, en mijn collega Recour heeft dat heel netjes gezegd, een begin kunnen maken met aan te tekenen. Wij vinden dat elke regering verantwoording verschuldigd is aan zijn eigen parlement ten aanzien van het hele proces om te komen tot koninkrijksregelgeving. Dat betekent aan het begin een fiche of een informatie en daarna continu het parlement betrekken, zodat we, en Coro was het foute voorbeeld, dat we niet meer in die situatie kunnen terechtkomen. En mevrouw Lopez zei dat, dan heb je ook het gevoel dat je, en ook de wetenschap, dat je er continu ook inhoudelijk bij betrokken bent. Dat is wat ik heb willen zeggen en ik denk dat we dat zouden kunnen opnemen.